Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Extra meldt vandaag op de voorpagina dat een groep straatvegers bezorgd is omdat ze afgelopen vrijdag niet zijn betaald. Niemand heeft hen ook verteld waarom ze hun geld niet kregen en wanneer ze hun geld wel kunnen verwachten. Het is uiteindelijk het ministerie van SOAW dat verantwoordelijk is voor deze situatie en de straatvegers doen een dringend beroep op minister Koeiman. Het Openbaar Ministerie is zeer voorzichtig met George Jamaluddin. De oud-minister van Justitie zit vast op Bonaire. Hij wordt verdacht van betrokkenheid op de moord op Helmin Wiels. De Extra meldt vandaag dat er heel veel voorzorgsmaatregelen zijn getroffen rond Jamaluddin. Een voorgeleiding werd onlangs veranderd in een videoconferentie omdat men dat veiliger vond. Al meer dan een week wordt in Amerika gezocht naar de Curaçaonaar Dwayne Fluonia. Hij was op vakantie met een groep collega's en op een ochtend werd hij niet meer in het hotel aangetroffen. De collega's zijn inmiddels terug naar Curaçao. Naar Fluonia wordt nog steeds gezocht. Er zijn foto's verspreid en hij staat op de lijst van Interpol. Het is een van de meest traditionele fotoplaatsen van Curaçao, de Chacaprideskade met de fruitbalkjes. 7 maanden lang lagen de boten daar niet aangemeerd, maar het is allemaal opgeknapt en het ziet er allemaal weer vrolijk en fleurig uit en de barkjes zijn weer terug. 7 maanden zijn ze dus weg geweest. Dat had te maken met de problemen met de grenzen met Venezuela, maar nu is alles volgens het ministerie van Economische Ontwikkeling weer helemaal in orde. Een Arubaanse familie kreeg afgelopen weekend de schrik van hun leven. In de tuin achter hun huis in de wijk Sabana Grande troffen ze een boa constrictor aan van bijna 2 meter. Autoriteiten werden ingeroepen en uiteindelijk werd de boa gevangen. Volgens de deskundigen had de boa net een hond of een poes gegeten en was daarom ook niet meer zo snel om weg te gaan. Brazilië heeft een nieuwe president, Jair Bolsonaro. Hij werd afgelopen weekend verkozen en tijdens de verkiezingscampagne beloofde hij zijn kiezers te strijden tegen criminaliteit, corrupte politici en tegen linkse ideeën. Want volgens hem zijn er mensen die van Brazilië een tweede Venezuela willen maken. Hij werd met ruime meerderheid verkozen boven Fernando Haddad. Het was een belangrijk weekend voor honkbal, zowel internationaal als lokaal. De Santa Maria Pirates wisten te winnen dit weekend van de Wildcats en werden daarmee voor de 10e keer kampioen van Curaçao. En in Amerika wonnen de Red Sox van de LA Dodgers. Ze wonnen de World Series en daarmee werd Xander Bogaerts voor de 2e keer wereldkampioen. De Dodgers konden het weer niet halen. Het zorgde voor heel veel vreugde in Boston en toch wel veel deceptie in Los Angeles. In Indonesië zijn er 189 mensen omgekomen bij een vliegtuigongeluk. Een passagiersvliegtuig verdween 13 minuten na het opstuigen van de radar en stortte in de Javazee. De piloten zouden kort daarvoor nog hebben gevraagd om terug te mogen keren naar de luchthaven. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.